Leo, wat gebeurt er nu weer? Ja, we zijn inmiddels een weekje verder en er is inmiddels ook een heleboel gebeurd. En op dit moment zijn we in de afrondende fase het eiland aan het opbouwen. En zoals je kunt zien bestaat dat uit verschillende segmenten die langzaam omhoog gebouwd worden. Zodat als hier straks water in komt te staan, dat die grond bij elkaar blijft. En als dat hout dan later wat weg gaat rotten, dan staat er een eiland. Dus we moeten onder heel groot beginnen en we bouwen het dan op. En dan wordt die boven heel wat kleiner, totdat er nog ongeveer een pak een beetje 10 vierkante meter boven het waterveld straks uitkomt. En hoe hoog is dat? Dat wordt 1,30 meter op deze plek hier. Dus hij wordt gemiddeld 1,30 meter ook diep in zijn totaliteit. Met langzaam oplopende kanten die voor amfibieën weer belangrijk zijn. En hier achter jou gebeurt ook nog wat. Zullen we er even naartoe lopen? Ja, dat is ook interessant wat daar gebeurt. Een puls slaan, waarom? Ja, dit is ook mooi. We zijn inderdaad hier een puls aan het slaan. Het water in de koepel is als het ware gewoon weggezakt. Dat zit hier onder maaiveld. Dus 3 meter onder waar ze nu staan zit heel mooi water. En daar willen we in de toekomst de koepel ook regelmatig mee gaan vullen. Het voordeel daarvan is dat als we een hele droge zomer hebben en de koepel dreigt wat leeg te raken, dan kunnen we hem vanuit die put weer vullen. En het mooie is dat we dan dat gebiedseigen water, wat zo belangrijk is voor die koepel, dat we dat weer terugkrijgen in de koepel zelf. Dus dat is een pure ecologische winst dat we dit water hier weer kunnen intappen. Vandaar dat we hier die puls aan het slaan zijn. Jo, van de zomer stonden we hier met, toen waren er allerlei beestjes, maar nu is het één zandvlakte. Waar zijn die dieren nou? Ja, waar zijn ze nou? Hè? Ze zijn allemaal in de omgeving. Ze zijn hier langzamerhand in winterslaap. Dus ze moeten denken aan de salamanders, de kikkers, de padden. Die blijven meestal maar alleen in de voorplantingstijd in het water. En daarna gaan ze weer terug, dus die zitten hier overal. Als je kijkt in het bosgebied eromheen, ook aan de overkant, dan zitten ze nu in holletjes onder bladeren, onder boomstronken, overwinteren ze. En in het voorjaar, dan, als de temperatuur hoog genoeg is, dan komen ze weer terug. Wat denk je dat ze ervan vinden? Prachtig. Ik denk dat ze het prachtig vinden. Ik weet niet of ze kunnen denken, maar ik denk dat ze denken, wauw, waar zijn we nou terechtgekomen met een enorm grote water. Nu hebben we ineens plaats om onszelf fatsoenlijk voor te planten. Nu is er genoeg plek voor alle beesten.